Ja, tot vanaf 2020 de laatste verkiezingen hebben zich al voorgedaan. En als ik u één ding mag geven mee, dat wij geen politieke partij die bang zijn voor mensen. En waarom zijn we niet bang? Omdat wij weten van waar we uitkomen en wie onze leiderschap en onze voorzitter en van waar onze begin is. En van waar we de partijnaam hebben gegeven, de NDP. En van waar het is begonnen. Ja, dit land hier is de voorouders die dit land hier hadden, waren de Indianen op de eerste plaats. Vandaar dat ik als Hindustan en als Surinaamse Hindustan ervoor heb gekozen dat ik mijn broeder en zus de Indianen ga kiezen ervoor. En op de eerste plaats de voormensen en de voorouders van deze mensen, dat waren de Indianen. Daarom heb ik voor de NDP gekozen. En als men praat over de NDP, dat de NDP actief is, inderdaad zijn we actief bezig. Ja, want de samenleving weet het volk weet het. Dat wij in de afgelopen 10 jaar lang wat hebben gedaan. Wij hebben scholen gerenoveerd, we hebben scholen gebouwd, we hebben ziekenhuizen gerenoveerd, ook gebouwd, we hebben straten geasfalteerd, we hebben mensen elektriciteit, werk, sociaal voorzieningen gegeven. We hebben ook dingen gegeven. En ik althans van de NDP, ik heb veel mensen geholpen met een voedselpakket, ik heb mensen geholpen met BASO-dochterkaart, met sociale uitkering, kinderbijslag, voedselpakket. Ik heb ook mensen geholpen met grondpapieren, met werkzaamheden en ook op de veld. Want ik kan niet bij een partij zijn en dan zit ik mijn friend- en familybeleid daar te verrijken. Nee, nee. Mijn voorzitter, tevens president van de voorzitter van de NDP, meneer Bouterse, dat altijd gezegd, meneer Jorai, werk voor het land en voor het volk en we moeten harder werken. Maar er zijn heel wat mensen geweest en die jaloers waren op ons. Ja, ze waren jaloers. Ze waren gewoon jaloers, ze konden het niet gewoon zien. Daarom hebben ze een of andere manier gezocht om de NDP weg te stemmen. Vandaag aan de dag, wat gebeurt? Het volk pinaar. Het volk kan gewoon niet met die pina. En als we vergelijken met onze regeringsperiode, vanaf 2010 tot 2020, kan ik u best wel zeggen dat NDP zich echt goed en sterk massaal heeft gehouden binnen de 10 jaar lang. Want wij hebben bewezen dat brandstof goed was. Goederen in de winkel waren betaalbaar. Mensen konden hun bazooka op tijd krijgen. Mensen konden medicijnen op tijd krijgen. Mensen konden op tijd eten. Mensen konden op tijd naar school gaan. Mensen konden op tijd huurhuis betalen. Mensen konden op tijd voor een bus betalen. Mensen konden op tijd voor hun medicijnen betalen. Nu wat wordt gedaan, laat de huidige regering verklaren en vertellen wat zij allemaal aan het verdedigen zijn. Dus wat mij betreft, de NDP is een partij. Niet het takje die baka NDP ook die na verkiezingen baka 2025 en 25 mei. Ook kan sabik batak landelijk nono de op 23 zetels ba. We groeien en we gaan blijven groeien totdat de verkiezingen er voorbij gaan. Dat moet ik wel zeggen.